Wel even rennen als ik gewoon lekker aan het wijlen. Oh, je gaat gewoon rustig aan doen. Meent je dit? Ja. Een hele goede middag. Zit je hier voor de sambafoon? Ik zal wel even rennen als ik gewoon lekker aan het wijlen. Oh, je gaat gewoon rustig aan doen. Meent je dit? Ja. Alsof er niks aan de hand is. Er staat gewoon 1111 euro op het spel. En deze twee gewoon lekker al wandelend naar de puzzeltafel. Ik ga nog even bellen. Ja. En door in de verte een jonge dame. Ja, de volgende kandidaat is open. Oh, wie vet. Maar dit is nog steeds totaal geen spanning, ook al is er concurrentie. Nee? Kijk hier. Nee. Is het immer zo met dit soort dingen? Nee. Maar is het gek te krijgen? Hè? Dat is af en toe wel handig. Oeh, dit gaat al heel snel. Dat is mijn ene deur genoeg. Ja, oh, er zijn er af. Even naar de jury. Ja, goed. Ja, hij is goed. En hij moest door. Druk de Twan. Kom. Rennen, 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 rennen. En door is Twan. Vlinders. Vlinders. Ja, dat is het goede antwoord. Het kuffertje gaat open. En de beste winnaar van 1111 euro en de gouden sambafoon. Lekker man. Ja, ik mag knuffelen. Oh, kijk. Dit is toch mooi. Ja, Tim. Ik zei het nog. Moest een beetje doorrennen. Ja, dan kreeg ze dit, hè. Goed dat we niet gerandje bongs was voor niks geweest. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Tetru, Mobiliteitswereld, Turlinger, Bohaco, D&D Verhuur, Timmermans Carnavalsartikelen en NVM Limburg.